Ja, dit is afval zo. Ja. Als je gaat naar Trommel. Kijken. Inspecteur Kloe, hoe kan ik u helpen? Ja, met Klaas. Goedemiddag Klaas, zegt u er iets? Ik ben Klaas van de feestcommissie uit Nijtjerk. Ja? Je moet dus helpen. Waarmee kan ik je helpen Klaas? Nou, dat we in het wat dat we challenge stellen. Van een feestwijn. En ik kan misschien het feest net doorgaan. Je moet dus helpen. Chellen? Wat zijn chellen? Wielen. Wielen. Ja, wielen gestolen. Oké. Nou, ik los dat voor u op, meneer. Dat komt goed. Waar kan ik u ontmoeten? Zullen we opraden dat ik de gegevens mail? En dan kom je op zo'n gauw mogelijk los. Dat is goed. Spreken wij dat af? Ja, bedankt. Oké, tot ziens. Hoortje. Ja, tjus. Nou, dat zoeken wij wel uit. Dat lossen we op.